Ho Kerstshow met Groep Go. Samen zingen, samen luisteren, samen kerstmis vieren. Nog een kerstshow op televisie waarin Bart gans alleen kerstmis vieren in een ondergesneden herberg. Nu gaat dit jaar weer samen. Beleef het heerlijke ho kerstgevul met beroepsbegonnen Bart en zijn bebop swingende band. Ze trakteren ook op een menu vol smakelijke luisterliedjes, ontroerende verhulkes en keipekinde kerstklassiekers die gewoon mee mot zingen. Speciaal voor ook groeit Bart deze winter wat extra hold op het vuur. De band en Bart kon nog muzikaal knoevelen. Je zult ook zelden zo welkom hebben gevuld. De tafel is gedekt, de ezel is gestrekt. Dus schuif aan en proef Bart's liefde voor jingelende welkes en buim vol ballen. Gegarandeerd komt geen toes met nog een bulles vol melodieën die je nooit meer terug krijgt. En een warm, gloeiend